zie op een ongeluk en ik raak op een brand. Er moet er iets heel schoon zijn, want het is voor in mijn brand. Hoe lang ben je al badmeester? Vorig jaar gehuldigd. Voor? 10 jaar badmeester. 10 jaar badmeester. Keurig shirtie, achter de rug, 10 jaar badmeester. Nou, voor de bloem. Ja. Applaus van de. Het was mijn barspop. Ik was druk bezig met zwembad. Ja. Hij jonker. Jan, ik ben met. Zei, nee, ik kan niet wachten met de zwembad. Nee, met. Op het podium op de. Oranje bestuur. Wat hij eigenlijk niet gedaan in Kloosterhaven? Nou, ik ben nog een groot ding die ik niet aan heb. Maar ja, wat dat hoef ik alles niet te doen. Nee, dat is ook zo. Maar wat hij dan bijvoorbeeld niet gedaan? Dat is niet zo heel veel. Misschien voetbal niet. Daar ja, ben ik nog lid van. Echt waar? Ja, ook weer geen is daar gekomen. Nou, vertel. Ach, Henk, luister maar, de voorzitter. Ja. Ik kwam gewoon voetbal en ging eens kijken. Ik zeg, Henk, Jan, je kunt best lid worden van voetbal. Ik zeg, zeker, Henk, dat kan ik. Zeg, Henk, je kunt ook best bij de zang gaan. Ja, zeg, zet maar in. Dan komen wij op uw zangkunsten. Want ik bedoel, iedereen weet dat hij mooi kunt zingen. Vooral bij de carnaval. Ja. Je hebt een soort lijflied, zeg maar. Ja. En dat is dan het kikkerlied. Het is een toepasselijke plek hier, bij het water. Ongetwijfeld zitten ook hier kikkers waar het lied over gaat. Het is hier niet gebeurd, maar in de buurt van Almelo. Dus. Tussen Almelo en Wierden, in een droge kikkersloot, zat een moeder zacht te wenen, met een zuigeling op haar schoot. Lieve kleine, sprak de moeder, zie je daar die ooievaar? Het is de moordenaar van je vader. Hij vrat hem op met huid en haar. Potverdikke, zei de kleine, heeft die smeerlap dat gedaan? Als ik groot ben, lieve moeder, zal ik hem op zijn donder slaan. Nauwelijks was hij uitgesproken, of daar kwam de ooievaar, greep de kleine bij zijn lurven en vrat hem op met huid en haar. Ridder Jan. Jan toch een koninklijke onderscheiding. Ja. Ik vind het prachtig, maar daar ben ik niet groot op. Nee? Ik vind het mooi, zeker. Wat waardering wat er ook u spreekt, natuurlijk. Ja. Zeker, want ja. Maar dat gaat meer om de mensen die het aangevraagd hebt. Ja, die zijn. Dat zie je dan als verdiend. De waardering, zeg maar. Ja. Maar als je jong bent, nee, echt niet. Dat heb je niet. Nee. Ik vind zo'n body van een collega die dat voor de gein doet, veel mooier zeker. Dan de onderscheiding. Ja. Ja, dat vind ik prachtig mooi. Ja, Vloedseplein. Altijd plezier met dat daar. Oh. Staat dat hij zo bekend bent in Kloosterhaven? Hoe denk je dat dat komt? Ja, daar hebben we het net al gezien. Hij werkt met zo mensen, doet. Onder mensen, voor mensen, toch ja. Ook wel. Ja. Ja. De Sunnescholen, ja. De stichting bestuur dat van Dorpshuis. Wat mag je? Energie vandaan om dat te doen. Een heleboel mensen van hoe leeft hij? Die hebt toch zoiets van. Ik vind het goed, ja. Ja. Ja, maar ik mag het graag doen, Geek. En ik denk, ja. Ik vind het leuk om te doen. Ja. Dus, ja, ik wil stoppen. Waarom ik me stop? Maar ik wil graag doen en dat de mensen nog. Ja. Nee, dan ben je ook vooral actief nu. Ja. En ik bedoel, 70 is nog lang niet over. En wat is nou het country lied dan waar je het over had? Want ik ken dat niet. Nee? Nee, doe dat eens in. Want dat werkt ook alleen maar aan. Ja? Ja? Dus, kleine kijkers, luister. Een lied voor jullie. Zeg, heb je het vernomen van Buffalo Bill? De schrik van de prairiebandieten. Die kan met een kogel, ja als hij dat wil, een vlieg in zijn achterpoot schieten. En heeft hij geen water voor koffie of thee, dan knalt hij wel even een volt naar beneden. Holdri, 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 oh, de bol van Buffalo, die vind je niet in Almelo en niet in Hengelo.
Hola, hola, drio, boot van Buffalo, vat met zijn lasso zelfs een flow. Hij heeft maar één kogel, het is waar wat ik zeg. Het is bovendien nog een oudje. En als je een schot lost, dan is hij niet weg. De kogel zit vast aan een touwtje. En ziet hij een rover, dan schiet hij je vlug. En trekt aan het touwtje de kogel terug. Holdri, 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 ho, de bal van Buffalo. Die vind je niet in Almelo en niet in Hengelo. Hola, hola, drio, bolhoed van Buffalo. Vat met zijn lasso zelfs een flow. Zijn paard is een magere slabandelaar. Die heeft hij gekocht voor een tientje. En als hij soms moe wordt en zakt in elkaar, dan krijgt hij een half aspirientje. En s'avonds bij het eten, dan kookt hij voor twee. En paard eet een bordje met havermout mee. Holdri, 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 ho, de bal van Buffalo. Die vind je niet in Almelo en niet in Hengelo. Hola, hola, drio, boot van Buffalo. Vat met zijn lasso zelfs een flow. Dankjewel, kleine kijkers en kijkersressen.